Goedemiddag en welkom bij Joert. Tweede Kamerlid Lutz Jacobi van Wergeer die stelt haar kandidaat als fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid. Jacobi had vanmiddag op het partijbureau in Amsterdam de 100 handtekens inleveren die het nodig binnen om haar kandidatuur officieel te matchen. Jacobi is de 5e kandidaat. Eerder werd bekend dat Ronald Plasterk, Diederik Samsom, Martijn van Dam en Nebahat Al-Bayrak een gooi willen wollen om Job Cohen op te volgen. Lutz Jacobi is zo'n 1984 lid van de PvdA en zit zo'n 2006 in de Tweede Kamer voor haar partij. En daarvoor was ze directeur van de GGD Friesland. Ik kom uit de regio, ik ben echt van de meesken, de achterban, met elkaar een goed programma zetten. Ik ben heel vaak van gunnen en gegund worden. Dus hoe de politiek heen eigenlijk zwaar dat het lang weer beter wordt. Leden van de PvdA kunnen de komende weken schriftelijk of via internet de nieuwe politiek leider van de partij kiezen. En de uitslag wordt op vrijdag 16 maart bekendmaken. Een 83-jarige vrouw uit Beensweg is vannacht in haar eigen woning overvallen. 2 mannen met bivakmutsen op maken haar wekker en bezochten het slachtoffer verste binnen. De man komt toch een stik en slijn ruut in de hoes. Er was dus een man die probeerde haar handen vast te binden met een partijrips, is later bleken. En daar had ze het geen verzet en ze is tegen een man begonnen te praten. Dus echt in gesprek met hem bleven. En op een gegeven moment is het licht omgegaan. En toen had zij gewoon proberen om haar alarmsysteem in werking te stellen. Op dat stuit sprutst er een stem terug de intercom. Daar schrokken de man sabot van dat ze voortgingen. Ze hadden zelfs geen tijd om wat mee te nemen. Er is nog maar een speurhoen naar de dier zocht, maar ze binnen net vond. De politie is zeker om tjoegen die het meer weten van de overval. De verdachte van deerslag op Pietje Bouma uit Frenschert bloot langer verzitten. Dat had het gerechtshof bepaald. De advocaat van de verdachte een verzoek inzinnen om zijn cliënt vrij te laten. En hij is vregen om extra tjoegen te jaren en om extra onderzoek van het bloed van de verdachte. Maar het gerechtshof had alle verzoeken afgewezen. De verdachte uit Frenschert is eerder door de rechtbank veroordeeld tot 12 jaar celstraf. Zij Bjerrum en de gemeente Frenschert die binnen het net eens door het plak werd het nieuwe multifunctioneel centrum komen mat. De gemeente die kiest voor een plakje in het dorpscentrum, maar het dorp wil wat oors. Dorpsbewoners willen dat het gebouw van Neolus kocht wordt en het nieuwe multifunctionele centrum daarin komt. Het Bernendorpscentrum zit te keep. De gemeente wil het in de kern van het dorp. Dat zou beter wezen voor de leefbaarens, want de dorpskern vertut is het. Het is net zozeer een dorpshuis, maar het gaat dus meer om een sportaccommodatie. En als je sportaccommodatie hebben willen, mooi een dorpshuis erin, ja, dan moet je toch meer rond te hebben. En dan is er iets. Het dorp vindt een groot gebouw net in de kern passen. Boven dat is Eolus verbouwen goedkoper als nijbouw. De Riersel komen de tongens je praten over het multifunctioneel centrum. 2 nieuwe en bijzondere bewoners van Bisterpark Aquazoo bij Ljouwert. Van de morgen binnen de 2 fenneken onkaan. Ik word bekend als de woestijnfox. De fennek is de liefste foxensoort die er is. Ze vallen vooral op door haar grote eren. Gewoonweg is het beetje nachtswarber, als het zuster is. En daar moest het Bisterpark dus wat op vinden, want oors zo'n bezoekers zo oerdij nooit zien. De verlichting hebben we oors insteld. Dus hoe daar je wanneer de bezoekers hier binnen lichten eigenlijk uit, maar een paar spatjes erop. Om ervoor te zorgen dat de beesten dan juist actief binnen, want het zijn nachtbeesten. Dus wanneer het donker is in het verblijf, binnen hun actief. En dus Jannes, wanneer de bezoekers binnen huis te gaan, dan gaan de lampen aan en dan kan ze slapen. Dus daar gaan we het eigenlijk het dag- en nachtritme omslaan voor ze. En dan nog het waar. Juni vannacht klart het op en daardoor heeft de lokaal kans op mist. De temperatuur die zakt naar 7 of 8 graden. Monodij, een soort bewolking met kans op mist en ook op stoorijn. Er wordt 11 of 12 graden en er zit een zwakke, ontmatige west-zuidwestenwind. En dan zo vier het nijs. Meer op omroepfriesland.nl en om 6 uur in een nijjoert. Graag tot dan.